leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Ik ben hier vandaag met Shanou. En we gaan vandaag iets doen wat we normaal gesproken op ons kanaal niet echt snel zouden doen. Nee. Ik heb het al eerder gedaan, ja, je kan het al aan de titel lezen. Maar het is een karaoke challenge, finish the lyrics. En dit doen we niet zomaar. Want in samenwerking met Blue, dit is namelijk de Blue Jelly. Jelly? Yeti. It's the blue Yeti. Hij is niet blauw, maar het is wel van merk Blue Yeti XX. Op wat voor accent je het wil uitspreken. Maar ik heb die ontvangen. En ik moet zeggen dat ik zelf al best wel excited ben over de geluidskwaliteit. Jij hebt hem net ook een beetje gehoord. Ja, het is een heel ander soort geluid dan gewoon uit de camera. En het is ook echt heel lekker ASMR. Heerlijk. Zou je hier weer kunnen doen, denk ik. Ja. ASMR, podcast, streams. Dus wij gaan vandaag helemaal in stijl deze microfoon proberen. Ik ben benieuwd wat jullie van het geluid vinden. Wij gaan vandaag een karaoke challenge, finish the lyrics doen. We zijn allebei geen zangeressen. Maar ook echt helemaal niet. Maar we zijn wel allebei grote kerstliefhebbers. Yes. Dus we hebben voor elkaar wat kerstnummers uitgekozen. Dan, die spelen we af en op een gegeven moment zetten we het op pauze. En dan moet de ander... Ja, Het afzingen. Het afzingen, ja, ik heb er zin in. Ik ben niet ready. Ik weet dat ik luister heel veel kerstmuziek, maar ik luister toch altijd heel onbewust. Dus ik luister nooit goed naar de lyrics. Dus ik denk dat ik heel veel niet kan. Waarschijnlijk dat ik het deuntje kan afmaken, maar niet het, hè. Ja, we gaan het niet als echt een wedstrijd doen. We gaan gewoon kijken hoe ver we komen ermee. En ik ben zo vals als ik weet niet wat. Maar dat maakt niet uit. Maar ik vind ook dat iedereen mag zingen. Weet je, je hoeft niet zuiver... Ik heb wel zo'n kerstnummer gemaakt, maar dat is ook gewoon voor de leuk. Heel veel oude tune, heerlijk, hou ik van. Moet wel kunnen. Ja, precies. Oké, maar laten we gaan beginnen. Oké, dus ik moet hem afmaken. Ja. If you're really there, maybe not. Ja, dan begin ik al. Right. En meer weet ik niet. Ik weet deze wel, maar dat komt ook wel even uitgezocht. If you're really there. En dan, don't make me fall in love again if he will be here next year. Oh, god. Ja, deze mist ik. Ik wil hem nog even luisteren, heel snel. Weet je wat ik altijd met Ariana Grande heb? Heerlijke nummers hoor, daar niet van. Maar ik neur die altijd mee, omdat ik nooit weet wat ze zingt. Nee, ze zingt. Ik kan de helft van haar uitspraak kan ik gewoon niet horen. Weet je, dat is ook heel grappig wat je nu ziet. Zij zingt heel hoog. Dus je luistert, hij stopt en je wil mee op hetzelfde toontje, heel hoog. En dan, zij klinkt dan echt zo heel helder. Jij, en wij klinken dan echt zo als zo'n doodgeschoten duif of zo. Ja, maar echt hoor. Echt heel erg. Dat klonk niet, maar... Maar dat maakt helemaal niet heerlijk. Uit. Not the point. Ik probeer ook er niet onzeker over te doen, zeg nee. Maar. Zet me er overheen. Zingen is niet alleen weggelegd voor mensen die het kunnen. Dat is echt oneerlijk. Ja, kijk, als je echt naar zangen... Ik geloof wel echt als je heel veel zanglessen doet en je stem traint... Dat het ook wel kan. Maar als je dat niet doet, dan... Moet je gewoon alsnog even hard meezingen. Laat je gewoon niet door mensen... Nee. Mm-mm. Dus hier, zing lekker mee. Als je nu ook mee wil zingen... Zing gewoon lekker mee. Ja. Oké, nou, over meezingen gesproken. Oké. Heel lang mijn favoriet geweest. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow. La la la, under the mistletoe. Maar wat is daarvoor? Ik heb dit liedje nog echt bijna nog nooit gehoord. Het is een Bieber, toch? Ja. I'm a bee under the mistletoe. I don't wanna miss out a holiday. Ja, je hoeft niet verder te gaan. Ja, de rest weet ik niet. Ik ken dit liedje niet. Your face. Hij is wel leuk. Ja, nee, ik ken hem heel lang. Dit is al wel weer een lied dat ik ook Ik denk dat allebei zeg maar onze lievelingsliedjes hebben uitgekozen. Ja, precies. Op zich wel. Oké. Christmas. And in case you... Nee, dat is een andere... Je zit verder in het liedje. Ja, have a holly jolly Christmas. Ja, ik zit echt verder in het liedje. Have a holly jolly Christmas. It's the best time of the year. Ja! So have a cup of cheer. Ja. Wacht, ik moet even een stukje verder, want ik... It's the best time of the year. I don't know if there'll be snow. Oh yeah.
but have a cup of cheer. Ik luister dit heel vaak. Oh, ik vind echt Michael Bublé vind ik de allerchillste muziek. Ja, nee, heerlijk. Maar wacht, dit is dan het volgende stukje. Oh nee. Ja, maar je zat wel verder in het liedje, het klopt wel. Ja. Ik ken hem wel! Ja, ja. Wow, dit is lastiger dan dat je denkt eigenlijk. Je luistert misschien soms heel vaak en op een of andere manier sla je het alsnog niet op. Nee, en dat is best wel gek. Ja, merk wel, sorry dat ik je onderbreek. Maar ik merk wel als ik echt de lyrics erbij doe om te leren zingen of mee te leren zingen, dan dat ik hem dan wel onthoud, maar als ik het gewoon zo luister, dan niet. Eigenlijk niet. Nee. Het is best wel gek. Ja. Is het ASMR wat? Gaat het liedje zingen. Welkom bij een nieuwe vlog. Dat doen mensen toch? Ja. Ja, fantastisch. Ken je wat? Ja, van cola. Ja, sorry. Ik heb geen idee. Dit is oprecht mijn lievelingslied. Heel lang geweest, maar ik ken de tekst al nog niet. Dit is toch de teamsong van cola? Weet je het? Shake Up the Happiness met die, de kerstreclame van cola. Shake up the happiness. Shake it up. Oh, shake up the happiness. Nee, misschien nog hetzelfde, hè? Maar zo zie je maar weer. It's Christmas time. Ja, dat komt er wel even voor. Ja, nee. Deze is wel lastig. I lose. Nee. No points. Nou, wel hoor. Je doet je best. Wat is er nog gezegd? Wat heb ik opgezet? Maar dit is Hannah Montana, het is niet de originele of wel? Ja, maar oké, okay, maar wat is nu? Ja, wacht. De mistletoe, na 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 en de carol. En ik weet sommige woorden. Het is toch van rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Oh, echt? Is dat niet? Ik denk het wel. Christmas party, oh, dit is een hele andere. Ja, Montana. Dat was Hannah Montana. We gaan gewoon de recente toch van Miley. Wacht, gewoon deze. Beetje country. Rocking around the Christmas tree. Dat komt er ook in voor. Deck the halls with bells of holly. Rocking around the Christmas tree. And a happy holiday. Ja, dat. Ja, dat is verder. Wow. Oké. Oké. Jingle bells swing and jingle bells ring. Dancing and prancing and na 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 na. Nee, dat is later. Godsamme! Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. I don't know, ik wist alleen maar niet. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. En nu? Dancing and prancing and na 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 na. In the frosty air. En daarna? It's the ride. I'm in the night, time to rock the night away. Ja! Jingle bells time, it's the bell time to go riding in a one horse sleigh. Giddy up, jingle bells, jingle bells, jingle bells, clock. Ja! Oh, die! Uiteindelijk ken je hem dan wel, maar het is meer. Het zit ergens. That's the jingle bells rock! Oh, Driving Home for Christmas. Ja, die ken ik wel, maar. Driving Home for Christmas. En verder ken ik de tekst niet. Ik ga er even naar denken. Driving Home for Christmas.
I can't wait to see their faces. Is dat niet? Wacht. Oh, I can't wait to see their faces. I'm driving home for Christmas. Christmas makeover. Oh, dit is leuk. Ja. Nee, sorry, Driving Home for Christmas ken ik niet. Ik ken hem wel, maar niet de tekst. Nee, maar hij is echt wel een van mijn favorites. Ja, dan gaan we verder naar een van mijn favorites. Hier heb je ook weer verschillende versies van, maar we gaan jouw fave doen. Michael Bublé. Yes! Santa Claus is Coming to Town. Die moet je kennen. Ja, die ken ik wel, denk ik. You better not pout, I am telling you why. Santa Claus is coming to town. Oké, okay, die was al heel erg makkelijk. Ik ga eventjes het doorspoelen. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sakes. Oh, you better watch out. You better not cry. You better not pout. I'll tell you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Ik wil door. Ik wil zo gewoon even random iets opzetten. Oké, maar wacht. Dat is nog meer een echt een leuke. Het enige kerstje wat ik niet leuk vind is War is Over. Ja, maar die kan ook niet. Het duurt zo lang. Altijd. Oh. Ik ga even gewoon even random kijken of ik iets tegenkom. Ja. Christmas pop. Ik luister die playlist altijd Spotify. Ja. Deze kent iedereen wel. Oké. Okay. Maar er is laatst ook een film van uitgebracht, Last Christmas. Oké. Ik ben ook echt heel... Ik weet het zelf ook niet. Dat we allebei kijken of het allemaal kennen. Wat van is hij nou weer? Ik ben hem kwijt. For Wham. Oh ja. It's Christmas. But the very next day, you get away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Oké, okay, nou, kies jij nog wel. Oké. Zet de baby ook al gehad? Deze vind ik ook hier. Deze vind ik heel mooi. A merry little Christmas. Let your heart be light. From now on. And it makes the beginning. Your troubles will be out of sight. Your troubles will be out of sight. Ik merk dat ik sneller kan meezingen dan gewoon even zelf zingen, weet je. Ik ga nu even de beste vriendinnen test doen. Oh. Of jij mijn lied kent. Mijn kerstlied. Oh my god, ja. Ik heb hem wel best wel vaak gehoord. Ik vind dat het
best wel goed gedaan. Ja! Ook best wel heel slecht, maar... zeg maar gewoon goed als in meegezongen. Ja, en no shame. Ja. Gewoon lekker meegeblerd. Lekker gewoon gezellig, meegeblerd. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Laat vooral weten of jullie ook mee hebben gezongen. Of dat jullie het beter vonden. Bij jullie wel eens dat je een liedje heel vaak luistert en op een gegeven moment als je hem zou moeten zingen het gewoon echt niet meer weet. Want blijkbaar heb ik dat dus wel. Heel erg. Ja, maar het was wel erg leuk om te doen in de kerststemming. Mm-hmm. Natuurlijk wil ik Blue bedanken voor deze mooie microfoon. Ik ben er echt super blij mee. Want En ik wil jou bedanken. Hi guys, welcome back to my ASMR channel. Hey, ik wil eigenlijk af gaan sluiten en jou bedanken dat je mee wilt doen. Ga ik het ook wel zo afsluiten. Ja, goed. Abonneer op mijn kanaal. Abonneer ook op Chanel. En tot de volgende keer. En alvast Merry Christmas. Merry Christmas.